Nou, tolve oordwarpen in ons riege, ons gemeente van A tot Z, winnen we deze keer op paad in Malkwaar. Dit dorp, dichtbij het Iselmar, met zijn 350 inwenners, waar het iets vol het Venetië van het noorden neemt. Hoe is het om in Malkwaar te wennen? Zuidwest-Friesland, uw nieuwe gemeente, met 69 dorpen en steden. SWF Lokaal wil die volle skin leren. Van A tot Z, door Zuidwest-Friesland. In my little town, I grew up believing. Dit is mijn 13e jaar dat ik nu in Malkwaar ben. Ik ben een geboren en getogen Vreemdster, maar ik mocht voor de 12e keer beginnen. En op die manier, ja, mijn vrouw die hier niks met mijn Vreemdster. En toen ben we hierheen verhuizen. Wat er wat gebeurt. Of wat er in je ziek is of zoiets. Er is voortdurend belangstelling. Maar als je een lied beetje wat mij delen, dan heb ik altijd een belangstelling voor. Als er in het ziekenhuis laat ik nou 100 kaarten, is niks. En hoe bevalt het tot nota? Prima. Het is een prachtig mooi dorp om te wennen wat dat betreft. Qua verkeer is het wel druk, maar qua toerisme is het vrij rustig hier. Dat vind ik wel mooi, ja. Dat je ziet. Qua verkeer is het vrij druk, terwijl het eigenlijk was aan... Relatief niet het dorp Praas, toch? Deze treien sprong hier? Ja, daar komt een soort verkeer langs. Want ik ben hier in Oud Squallen en ik zit hier aan de zuidkant vaak, of voor Squallen zit ik dan vaak wel. Maar dan, juist een soort, een zustige soort. En geen spijt maken van die keuze om hier in Malkwaar te wennen? Nee, ik zou nou wel eens een keer weer verhuizen willen, maar de vrouw wil je net weer waai. Nee. Die is hier helemaal settelen? Ja. Malkwaar wordt ook het Venetië van het noorden neemt. Zei jou dat wat in die zin? Ja, in die zin wel. We hebben een paar grachtjes hier. Dat doet altijd heel mooie omblikken zijn. Vooral hier, hier zit op deze berg. We hebben twee kanten nu naar de Tjerketa. En richting Koudum hebben we een prachtig mooie veert. Wat door het dorp in. En we kennen daar ik naar de Galle Madame komen. Ze binnen terug. Mijn hele platboordje. Net de diep maar wel lezen, maar nou, het kan alle hier. Wat heb je hier een geweldig kinderrijk buurtje. Ja, dit hebben we hartstikke mooi getroffen. Je bent een heel soort dame weer in de buurt. Van een jaar of, van nul, zei ze, tot een jaar of 10. En dan is een heel ploegje waar ze mijn bedje kennen. Dat zit hartstikke mooi. Ik ben stevige vrijwilliger bij het bakkerswinkeltje. Ja. Daar steken we iedere week wel een paar keer in. En Rob ik me wel eens op om te assisteren dat het druk is. Want dat vind je nooit van het eerst. Nee. En daar ben ik altijd mooi mee bezig. Ik sta hier in het bakkerswinkeltje van de stichting Hort Malkwaar. En het is tegelijk zeker een museum. Het bakkerswinkeltje, dat is een oud winkeltje en daar verkeep je dus van alweer nostalgisch spul, zeg maar, zes de snobbersboord en zo. Maar ik de koeken van Malkwaar, de beroemde Malkwaarder koeken. En het is ook een museumke, want je kan je van alles vinden over de historie van Malkwaar. Dit is van meneer Hilarides, die weer rector van de Latijnse Squale, die had in Hilpenbest, in Bolsward en in Dokkum. En die man die wil verstaan van deze omjouwing. En die dacht, dat mag waar, dat mag optekenen worden, zat is. Want door weer het verval van Malkwaar, dat weer al begonnen een beetje. Zo, je zag hier al hier van die dubbele strepen. En dat, je zou gaan denken, dat zijn mooie dieken. Maar dat zijn dus vaarten, hè? Veerten en sletten misschien. Nou. Maar toen we brede veerten en de boten die konden overkomen. Maar er ben ik een soort veerten, die ben dichtgegooid. Ja. Jammer genoeg, vind ik dan. Dus de structuur kan je nog wel een beetje vinden in het dorp en bij rondleiding. Als ik jou dan wees ik er ook op. De ben heeft hier het tegen uitzien. Er is nog een squalle. En als ouders, met je er wel vaak op uit, naar Koudum of naar Staveren, Warkum.
Maar er is een achter het waan. Op een gegeven moment kwam er een nieuwe squalle. En van Tjerke ging de flat van een beetje rond. Want ze gingen de doopjes in de Tjerke, gingen als vergader rond. Nou ja, en dat moest toch wat aan gebeuren op een gegeven moment. Toen ben ze maalker in hier, want alle verenigingen. En die hadden de dorpskamer, hebben ze toen oprichten. En dat werd exploiteerd. En dat kerst iedere huishouding die dat hier wil, die kan dat voor een tol of een hele euro, kan die een jong of een dagdeel, kan die dat hieren. Nou, dat kost eigenlijk niks. En ze kan alles meenemen wat ze zelf willen. Nou, dus dat is wel aantrekkelijk. Het was super een dorp van zo'n 350 inwoners die nog een eigen station had. Ja, zeker. Dat is wel een luxe wat dat betreft. Ja, dus mooi. Je hoeft geen twee auto's. Je kan ik nog maar de trein en laat dat hek voor hen ik dien. Het belangrijkste is dat de trein hier langskomt en dat de benen naar Snitster kunnen. Dat is het allerbelangrijkste. Of zie ik niet hoe me kwaad praktiseert. En daarnaast ben ik bij een piekenmeester. Ben ik hier in Molkwar met Hendrik Huisman en open haardhout bedroken begon ze. Okay. En daar ben we nog jouw mannen mee bezig en dan hebben we aardig wat kuubs onder dik zetten. De vrouw wil graag een vakantie in haar omgeving, maar hoort voor hemzelf. Nee, dan hoef ik haast niet eens op vakantie. Jo, hij heeft alles wat je eigenlijk ik maar nedergaat om goed leven te kennen. Ja, dat is zonder meer. Ja.